Een spannende dij van listloeker Aantjelle Soeboer. Van Zimmer maakte hij bekend dat hij zijn zit in de Tweede Kamer van NSC opjoeg om listloeker te worden van de FNP. Deze beslissende dij begint in Nijewier, zijn wemplak, dat Soeboer zijn stem uitbrengt. Nou, goeie. Tjeu, hoe ben je? Ja, goed hè? Mooi. Ja? Ben je Safir? Ja, dat gaat het. Zo. Waar is de stem heen hier? Ja, dat kan ik niet zeggen, want dan scant ik het stemgeheim. Dus dat zal ik net doen. Alleen ik wil graag dat het loert van de regio jet wordt in Den Haag. Dus hopelijk is dat onwijzing genoeg. Het is een speciaal jaar voor de FNP. Voor het eerst zit de regionale partij op het stembiljet van de Tweede Kamerverkiezings. En in de weken daarvoor is keihard werken om de partij landelijk bekend te maken. Het was een hele intensieve weekend, maar ook hele mooie weekend. Ik denk dat we een geweldige campagne deelzet hebben met alle mensen die daarbij bij helpen hadden. We heel zichtbaar zijn. Ja, en ik hoop dat het het vertuten docht. Op deze verkiezingsdij wordt Soeboer volgen door meerdere cameraploegen. Er wordt zelfs een documentaire over hem maken en dat is voor de nuchtere Fries somtijden best even wennen. Dat bleef bijzonder en het jet er natuurlijk wel bij. Tegelijkertijd is het net helemaal mijn ding. Ik sta documentaire, je moet dan soms ook hoe je zelf praten en hoe gevoel en dat soort dingen. Ja, dat is net mijn sterkste kant. Hè? Maar het is op zich ook wel weer aardig dat er aan nog wat van bewaren is. Hoe groot is de spanning voor Jong? De spanning is in die zin grut. Het kan beide kanten natuurlijk op. Maar ja, ons gevoel zegt dat het goed komt. We zijn al een weekend op een strit in West. Als we daar maar de jongeren praten en maar de mensen praten, ja, dan borrelt er iets. En dat vielen we heel sterk. Dus we hebben hele goede hoop van Joen. Maar het is zeker heel spannend. Want het gaat echt ergens over.